40 jaar in het vak, dat moet gevierd worden. En dat doen we onder andere met een album. Album en heel veel optredens daar rond. Misschien komt er een tv-special toch wel aan. En ja, leuke dingen daar rond. Laten we beginnen met het album. 3 cd's. Wat kunnen we daarop horen en zien? Eigenlijk van het eerste moment, of vanaf de eerste hit, 75, Kind zonder moeder, tot nu, tot en met Mooie dromen. Dus eigenlijk een overzicht, alles wat in de hit- en tipparade heeft gestaan. En vooral ook liedjes waar mensen heel erg om vroegen die nog niet op cd waren verschenen. Dus daar hebben we echt we hebben een selectie van 60 liedjes gemaakt. En dat was best wel moeilijk, want je moet er dan echt 100 of meer, kan je niet doen. Dat zie ik ook wel graag, maar ja, je kan niet bezig blijven. Hè? Sowieso doe ik bij mijn optredens, zit er altijd wel een beetje een overzicht. Want je doet je hits van de begintijd en je doet heel veel dingen uit je slagertijd en wat we nu doen. Dus het is toch een mix van die 40 jaar wat we doen bij elke optreden eigenlijk. Maar het is niet echt geen jubileumtour of dat. Misschien komt het nog, maar voorlopig niet. Ja, en dan is die grote droom die je al langer uitspreekt om dan toch ergens nog eens een keer die special te maken. Dat inkijkje in 40 jaar Mieke. Ja, daar zijn we mee bezig. En dat is echt, dat gaat meer, ik denk dat het meer een documentaire gaat worden eigenlijk. Heel veel babbelen en allemaal dingen naar boven halen. Dingen die heel diep zitten waar ik misschien nu niet op kom. Maar iemand gaat het uit mij halen. Daar zijn we allemaal mee bezig. En daar gaan natuurlijk beelden gaan we zien van 40 jaar geleden tot nu. Hè. Echt een beetje overzicht. Hè.